De locatie waar we zitten, Schiphol, je weet nooit wat er op je pad komt. Het is gewoon een hele aparte wereld. Jouw koffer verdwijnt na het inchecken in een zwart gat. Dan moet je in gedachten houden dat 2 verdiepingen onder loopt een bagagesysteem en daarin heb je heel veel geavanceerde diverse systemen en machines. En het enige waar jij vanuit gaat is dat hij wel in het vliegtuig zal zitten op het moment dat jij gaat boorden. Maar ondertussen heeft je koffer al een hele reis afgelegd. Het systeem is zo groot eigenlijk niet voor te stellen dat er altijd wel iets is wat niet loopt zoals het moet lopen. Ja, en dan gaan wij checken wat we eraan kunnen doen. Ja, PND-kraan 11 die wordt gestart. En als je die storing dan toch weet te fixen op een korte termijn en je weet oké, die koffers halen nu hun bestemming tijd, geeft je wel een goed gevoel natuurlijk. Heel veel nieuwigheid wordt hier getest, waardoor we voorlopen op de rest van de sites. Soms hebben we hele simpele storingjes die Jan en Alleman kan oplossen. En soms kom je er gewoon niet uit. En als je er niet uitkomt, dan heb je een collega die er wel uitkomt. Dus dat maakt dat je continu blijft doorleren. En er is geen grens eigenlijk. Verzorgen dat we succesvol is. Met mensen samenwerken vind ik het leukste. En zoals je merkt, babbel ik veel. Dus dat geeft mij ook dus plezier in mijn werk. Elke dag is gewoon een goede dag. Dus kijk, soms loop je te rennen en te zweten. En af en toe is het gewoon rustig. En dan kan je even een babbeltje hier en daar houden. Dat is een mooie balans. We kunnen echt prestaties neerzetten waar men ook een kick van krijgt. Als we er niet waren, dan zou je alleen maar handbagage kunnen meenemen. Heel simpel. Vanderlande. Aspire, grow, achieve together.